Zo, goeiedag iedereen te Hulst busstation. Nog even het onderwerp de mobiliteit. Dus zo dadelijk vertrekt hier de lijn 19 met bestemming Roosendaal. Dus die bus geeft geen extra halte, dus hier opstaphalte tot Roosendaal. Dus eigenlijk een expressbus, maar wel interessant om de bezettingsgraad te zien van deze bus. Zo, de bezettingsgraad is 1 reiziger. Voorheen had men de lijn 19 Breda-bus met stopplaatsen, dus hier nog in Nederland aan de Klinge, Nieuwe Namen en dan ook in Antwerpen. Dus Antwerpen-Hallewijn of Noorderplaats had men dus ook een halte. Zo, en dit is de bus die komt van Roosendaal momenteel, dus ook wel even interessant om te zien hoeveel mensen dat er dus hier in deze bus waren. Rechtstreeks uit Roosendaal. Dus 1 passagier. Dus namelijk een bus die komt en die gaat. Er is maar een bus om de 2 uur, maar bon. Logische oplossing. Ik zeg, vele mensen moeten in Antwerpen zijn en nu momenteel, ja, ik kan niet afstappen. Hè. Die bus gaat gewoon rechtstreeks naar Roosendaal. Aanvullend op dit probleem hier, ja, dan de locatie hier heeft nog altijd geen deelfiets, men is op 5 kilometer van de Belgische grens. Laat nu staan, ik wens naar het winkelcentrum te reizen nu, van dit punt. Er is geen vervoer. Ik wens nu naar Vogelwaarde te gaan, men heeft beloofd. Een haltetaxi rechtstreeks via reserveringssysteem 1 uur vooraf naar Vogelwaarde, maar dat is er ook niet. En die bus, Roosendaalbus, ja, zonder stopplaatsen is totaal zinloos. Die halte van Antwerpen spreekt men dat pas na de zomer zal terugkeren, maar het is dringend noodzakelijk. Ik zeg, de mensen moeten in Antwerpen zijn. En dan zullen er tenminste ook meer reizigers in de bus zijn. Ik zeg, het is toch wel belachelijk van een volledige reisroute naar Roosendaal met 1 passagier. En dan ook voor de retour, het was even in beeld, 1 persoon die in de bus was. Zo ook nog even interessant, deze update aanvullend op alle verhalen van voorheen over het openbaar vervoer.